wanneer krijg jij voor het eerst door van, hey, verrek, ik lijk wel een beetje op Ronaldo? Ja, dat is tijdens EK van 2004 kreeg ik het te horen van mensen. Ja, toen ben ik het een klein beetje gaan geloven. Ik zie het zelf nog steeds niet. Maar dat, ja, meningen zijn verschillend. Sommige mensen vinden van wel, anderen weer van niet. Maar ik krijg vaak complimenten. Dus goedemiddag. En een lookalike van Ronaldo moet natuurlijk wel op hem lijken. En net als de Portugees zit Mohamed veel bij de kapper. Mijn opdrachten zijn heel verschillend. Ik word soms uitgenodigd voor verjaardagsfeesten, op voetbalclubs voor bepaalde dingen. Om leuke dingen te doen met mensen, op de foto gaan, openingen van winkels. Afgelopen december ontmoet Mohamed Ronaldo nog echt tijdens de opnames voor een reclamespot. Ronaldo is erg verbaasd over de gelijkenis. Toen hij jou zag, zei hij meteen, had hij ook zoiets van dat hij moest lachen? Van het is alsof ik in de spiegel kijk? Ja, hij stond echt. Toen ik binnenkwam, was hij heel vriendelijk. En hij was. Ik keek even in zijn ogen. Ik dacht eigenlijk, misschien vindt hij het eng of niet leuk. Ja. Maar hij was juist heel vriendelijk. Dat was wel een heel mooi moment. Dat zal ik nooit vergeten eigenlijk. Moet Ronaldo met Portugal aan de bak tegen Spanje. En als dit zijn toernooi gaat worden, betekent dat ook voor Mohamed big business. Ja, als, uiteraard, als Ronaldo het goed doet, dan. Wat is ook interessanter voor bedrijven om mij in te huren als lookalike. Prognose? Portugal-Spanje? Portugal-Spanje, laat ik eens zeggen 2-1 voor Portugal. 2 keer Ronaldo? Laten we zeggen 1. 1 is al genoeg.